offense as annoyance. Google definieert een belediging als een last. Or resentment. Of kwaadheid. Brought about by a perceived. He said by a perceived insult or disgrace. That word, perceived. Most people get offended without facts. Veroorzaakt door iets wat je zelf waarneemt, maar het is niet op feiten gebaseerd. So when devil wants to drive you from your destiny, he makes suggestions to your mind. Dus als de duivel u wilt wegdrijven uit uw lotbestemming, hij geeft suggesties aan uw gedachten. Look at it. You walked into the church, you greeted the pastor, and he didn't care. Look at, he didn't even listen. He didn't even say hello back to you. Now, the thing was, the pastor might just have something on his head, might not have even seen you pass, might not have even noticed you pass, and then you say, no, I can't go to that place. They have no respect for me. He can't even say, good morning. Now, you have perceived wrongly, you have judged wrongly, and then you have left. Maybe that is where your destiny is, but Satan had just chased you away. U was misschien in een bepaalde kerk en u kwam daar binnen en de pastoor zei niet hallo tegen u en u zei, oh ze hebben geen respect in die kerk, u gaat weg en uw lotbestemming is in die kerk en daar heeft Satan u weg gedreven van uw lotbestemming. A father has 2 children. Een vader heeft 2 kinderen. One misinterprets the love of the father, not knowing that the father is preserving her or him for something very great. I say, well, you're looking after my junior more than me, and takes offense and walks out of destiny. Eentje neemt de liefde van de vader verkeerd waar en loopt weg van de lotbestemming en denkt dat de vader meer houdt van de jongere kind. Praise the Lord. Loof de Heer. I began to say, well, who is this offense? What is he? En ik begon te zeggen, wat is deze belediging? I found that offense is a person is a spiritual being. En ik heb ondervonden, een belediging is een geestelijke wezen. The Bible called him he. De Bijbel noemt hem hij. He said, and unto this shall be his desire. It's a personality. Het is een persoonlijkheid. It's a spirit. Het is een geest. Offense is a spirit behind the act. Belediging is een geest achter handelingen. It is a destroyer of destiny. Het vernietigt lotbestemmingen. It is a stumbling block to life. Het is een obstakel tot het leven. To succeed in life, om het te winnen in het leven, you must make up your mind. Moet u uw gedachten opmaken. Human beings must never decide my decision in life. Mensen mogen nooit beslissingen nemen in het leven. Circumstances must never decide my decisions in life. I will only make decisions based on facts. Situaties mogen mijn beslissingen niet beïnvloeden. Ik moet mijn beslissingen maken gebaseerd op feiten. Because your husband did not take you to a holiday at a particular time does not mean that he does not love you. Omdat uw man u niet op vakantie heeft genomen op een bepaalde tijd, dat hij niet van u houdt. Tell a neighbor, I will battle against offense. Zeg tegen uw buur, ik zal strijden tegen belediging. In Luke 17 verse 1. In Lucas 17:1. Jesus exposed this spirit again. Jezus heeft deze geest blootgesteld opnieuw. By the time I finish with you today. En wanneer ik klaar ben met u vandaag. You are going to begin to ask God to bring back everything you have lost by offense. Zult u vragen aan God om alles terug te geven dat u heeft verloren door belediging. Offense is a destiny killer. Belediging vernietigt en doodt lotbestemmingen. Then said he unto the disciples, it is impossible but that offense will come. But woe unto him through whom they come. Offense will always come. Belediging zal altijd komen. It is a part of the spiritual life of iniquity. Het is een deel van het spirituele leven van de slechtheid. But don't allow offense come through you. Maar laat belediging niet door u komen. You can generate your own offense. Je kunt belediging zelf genereren. Question, how does offense come? En de vraag is, hoe komt de belediging? Please, I want to be fast, so listen. Ik wil snel zijn, dus luister. I'm not going to wait for you. I feel so much of the Spirit of God. Ik voel de geest van God. I don't know what God wants to do today. Ik weet niet wat God wil doen vandaag. By the words I will speak. Door de woorden die ik zal spreken vandaag. Destinies will shift. Lotsbestemmingen zullen veranderen. Amen. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. How does offense come? Hoe komt belediging? It locates those whose hearts are not right. Het lokaliseert mensen met een verkeerde hart. If your heart is not right,
Als je een verkeerde hart heeft, offense will dan come. zal belediging komen. If your heart is not right to your husband or your wife, offense will Als je come. een verkeerde hart heeft tegenover uw echtgenoot, dan zal er belediging komen. If you're a man competing with your wife, offense will come. Als je een man bent en u strijdt met uw vrouw, een belediging zal komen. Do you know, if you're a man and your wife is making more money for you, support her to make more. Weet je, als u een man bent en uw vrouw maakt Don't meer get geld, angry. moet u haar ondersteunen, niet boos worden. Do more. Tell her, please do it. Let me do what do I do for you? Because whatever she gets is for you. U moet haar ondersteunen, want wat ze krijgt is ook voor u. If I know my wife is more intelligent than me, I will spend the money and send her to have more education. Because the more she gets, the bigger I become. Except you're not the same. Als ik weet dat mijn vrouw intelligenter is dan mij, dan zal ik haar naar school sturen, zodat zij slimmer zal worden en meer geld zal verdienen. So in fact, some will compete with you so much. In fact, they will try to kill everything you're doing. No offense. In the process, they are killing themselves because two shall become. Sommigen zullen u zelfs proberen te vernietigen door een belediging, maar nee, dat moet u niet doen, want twee zullen één persoon worden. Some women will fight their husband in competition. Sommige vrouwen vechten tegen hun man in een strijd. Offense. Belediging. Who does he think he is? Wie denkt hij wie dat hij is? Me too, I have anointing. Ik heb ook salving. When it comes to altar work, my wife gives space. Wanneer het komt tot altaarwerk, mijn vrouw geeft me ruimte. Because she had seen. Yes, you are carrying it. I'm there to support you. So if I'm going for a program, my wife locks herself in. She will pray all night. If I'm abroad, she's praying all night. I am confident there is somebody supporting me while I go to preach. So when I go to preach and miracles are happening, people are saying, Pastor Mike. But you know what I do? When I go, I bring them greeting. I say, we are here. Me and Pastor Boma, we're bringing you blessing. Because it's a teamwork, there is no offense. Als ik bijvoorbeeld ergens moet gaan prediken, mijn vrouw sluit zich op de hele nacht en zij bidt voor mij en ik ga met heel veel moed en ik ga prediken omdat zij voor mij gebeden. Het is een teamwerk. If you have a personal ambition, different from that of your family, different from that of your church, you will become offended very easily. Als u een persoonlijke ambitie heeft dat anders is dan uw familie of uw kerk, dan zult u snel beledigd worden. If you're proud and you're arrogant and you're unteachable, when they want to correct you, you say, what do you know? Als u trots bent en Offense je will bent come. arrogant en ze kunnen u niets aanleren en u denkt, oh wat kunnen ze me aanleren, dan zal er belediging komen. Can I teach you something? Kan ik u iets aanleren? When your pastor gets hurt at you, be very happy. Wanneer uw pastoor hard is tegen u, dan moet u heel blij zijn. Be very happy, it means he loves you. Wees blij, want hij houdt van u. Because even God warned Cain. He said, Cain, you are going to destroy your life. You're angry at your brother, you're offended. Be careful. Now, Cain was so proud. Even to God, even after killing his brother, he said, am I my brother's keeper? The boy was not afraid because offense will blind your eye that you can't even hear God. God was zo, hield zoveel van Kaan dat hij Kaan had gewaarschuwd. Zonde is aan uw deur. Maar Kaan was nog steeds zo trots en zei, oh moet ik mijn broer behouden? Those who are offended easily are those who keep grudge. If you find it difficult to forgive people, you always be offended very easily. Als u altijd boos bent op mensen en u vindt het moeilijk om te vergeven, dan zult u snel beledigd worden. Those who take things too personal. Zij die iets te persoonlijk nemen. Somebody smile with you, you misinterpret it. Iemand heeft tegen u gelachen en u heeft het verkeerd begrepen. They take everything too personal. Ze nemen alles te persoonlijk. A little joke you make, they interpret the joke. Een kleine grap dat u maakt en ze begrijpen het verkeerd. Oh, maybe I didn't dress well. Maybe that's why the sister say, "Hey, you look good." Instead of taking it as a good compliment, they say, "Ah, maybe they're just mocking me." Als iemand u een compliment geeft, oh, u ziet er goed uit, dan denkt u, oh, ik zie er misschien niet goed uit. In 2018, In 2018, those who are going to succeed are those who will rise above the ordinary. zij die boven het gewone gaan, zullen slagen in 2018. If you listen to every mad dog that barks on the road or stop to stone, you will not get to your destination. Als u luistert naar elke gekke persoon, dan kunt u niet naar uw losbestemming gaan. You must differentiate who is an obstacle to your movement.
Ignore them and proceed. People will make comments about you. Ignore them. Do what you are doing. People will say things. In fact, they will always say things, whether you're good or bad. Mensen zullen altijd commentaar geven of je goed bent of niet. U moet hen negeren en u moet verder gaan. Your friends will leave you. Some will leave you for good. Don't cry too much. Once anybody has taken offense, they can go. Uw vrienden zullen u verlaten. Sommigen zullen verlaten voor het goede. Als ze een belediging hebben, dan mogen ze weggaan. Because offense has a way of stopping blessing. Want een belediging kan een zegen niet stoppen. Another way Satan can bring offense is when Satan knows you have a low self-esteem. People who are easily offended are people that have low self-esteem. Een andere manier waarop Satan belediging kan brengen zijn tot mensen die een lage zelfwaarde hebben. They don't trust themselves. Ze vertrouwen zichzelf niet. They have no confidence. Ze hebben geen vertrouwen in zichzelf. Very little thing is and why are you looking at me? Die veel kleiner dan zeggen ze, oh, waarom kijkt u naar mij? A young boy is admiring your beauty. Een jonge man kijkt naar uw schoonheid. Instead of it to think more so that he can admire more. In plaats van nog meer show te geven. Will your father marry you? Zal uw vader u met u trouwen? Nee. It is by looking at you that they like you. Ze kijken naar u en dan houden ze van u. Instead of it to think more. In plaats van meer show te geven. Then you say you will stand around and say, why are you looking at me? Dan zult u opkeren en zeggen, why are you looking at me? Je zegt, waarom kijkt u naar mij? Offense. Belediging. Low self-esteem. Een lage zelfwaarde. I rebuke the spirit of low self-esteem in Jesus' name. De geest van een lage zelfwaarde in Jezus' naam. Amen. Another set of people who quickly get offended are prayerless people. Een ander soort mensen die snel beledigd worden zijn mensen die niet bidden. People who look to man. Mensen die naar de mens kijken. They look to the pastor for everything. Ze kijken naar de pastoor voor alles. They look to the prophets for Ze everything. kijken naar de profeet voor alles. So when pastor disappoints them mistakenly, they take offense. Dus als pastoor hen teleurgesteld heeft, dan worden ze beledigd. I said something. Ik heb iets gezegd. One of the grace I carry in my life is I don't know how to pray for too long in the open. If I have to pray long, I pray it in the secret. Most times when people come to me in my office, they will spend 1 hour, they will finish talking, and then I will be asking God, what do I say? Sometimes the Lord will say, tell them it is well. Pack your Bible, please leave my office. It is well. They get angry. Een van de genaden dat ik heb op mijn leven is dat ik niet zo lang kan bidden in het open. Thuis kan ik wel lang bidden. In het kantoor komen mensen en ze hebben een gesprek voor 1 uur lang. En daarna vraag ik aan God, wat moet ik tegen hen zeggen? En ik zeg tegen hen, het gaat goed met u, neem uw tas en ga weg. En dan worden ze beledigd. But they soon come to see that word, it is well, was a bigger prayer than shouting. En daarna ondervinden ze dat het gaat goed met u is beter dan een roepen. What are the consequences of offense? Wat zijn de gevolgen van de belediging? Number 1. Nummer 1. Its aim is to destroy your destiny. Zijn doel is om uw losse stemming te vernietigen. It drives you away from those that love you. Het drijft u weg van zij die van u houden. It drives you away from the place where you're really loved. Het drijft u weg van de plaats waar u geliefd bent. People think that to love means, hello, how are you? Sometimes to love means to look at somebody on the face and tell him, my sister, what you are doing is bad. I'm not going to support you in this. Some people, the moment you don't support them, you're an enemy. No. Sommige mensen denken, als u van iemand houdt, dan moet u zeggen, oh hallo, hoe gaat het met u? Nee, soms moet u ook mensen kunnen corrigeren en sommige mensen worden daardoor boos. In fact, the person that will not tell you the truth is your enemy. De persoon die u niet de waarheid zal vertellen is uw vijand. Offense blocks your ears from hearing God. Belediging blokkeert uw oren van God te horen. When you're offended, people come to talk to you. Whatever they say will not make sense because your heart is bitter. You will only hold on to your own story. You will never hear the other story. Wanneer u beledigd bent, alle advies dat andere mensen zullen geven, u kunt het niet horen, want uw hart is bitter. U luistert enkel naar uw eigen verhaal. Even when they're telling you, hey, but what you did is not right, you will not agree. All you hear is your own story. You will hear yourself.
It is, oh my God, it's a very bad thing. Sommige mensen, ze zullen enkel horen wat hun eigen verhaal is. Ook al zeggen ze mensen, oh nee, u heeft het niet goed gedaan. Het is heel slecht. Because of offense, you begin to withdraw from those that need to help you. Door belediging gaat u weg van mensen die u moeten helpen. You begin to keep secret from them. U houdt geheimen voor hen. You no longer do the things you do. U doet niet meer wat u deed vroeger. And then it begins to pollute other people around you. En het zal ook andere mensen rondom u bevuilen. So anybody who stays with you, you pollute them with your own offense. Offense is contagious. Did I speak English well? Yes. Huh? Yes. Thank you very much. Als iemand beledigd is en u bent mensen rondom u, het zal andere mensen bevuilen, want belediging is besmettelijk. Keep away from a bitter person. Hou weg van een bitter persoon. Let me tell you something. Laat me iets vertellen. If you see a woman that is bitter with her husband, don't make her your friend. She will soon poison you against your own husband. If you see a man who does not respect the wife, keep him away. In fact, women, drive such man from your husband. Because before you know it, then your husband begins to disrespect you. It is contagious. Als u een vrouw ziet of een man ziet die beledigd is tegenover zijn of haar echtgenoot, dan moet u weggaan van die persoon, want het is besmettelijk. One of the consequences of offense, number 2, it then turns you as a tool in the hand of Satan. You start hating and destroying whatever does not look good to you. You will destroy it. You will make bad comments. You will speak evil against whatever it is because you're offended at it. Het tweede gevolg van belediging is dat u zal altijd alles vernietigen wat goed is. U begint alles te vernietigen met slechte commentaren, omdat u beledigd bent. That same man you said, hey honey, I love you, without you I will die. Hey, all those sweet words you used to say, because one offense had just come inside the family. Very little offense has come into the family. You have not changed your language. I hate you. Your attitude has changed. Before you used to make food for the man. Now he said, please go to the kitchen yourself. Offense. Vroeger was u zo... I beg, please go and cook yourself. I'm tired. I have a headache. Vroeger was u zo lief tegenover uw man en u deed alles voor hem. En u bent daarna beledigd en dan begint u boos tegen hem te gedragen en u doet niets meer voor hem. Uw taal is veranderd door belediging. Hello sister, how is your husband? Hallo zuster, hoe gaat het met uw man? He's fine. Het gaat goed met hem. You have forgotten all the good things he has done for you. U bent vergeten You have alles wat hij goed heeft forgotten all gedaan. the good time you had together. Alle goede tijden bent u vergeten. Just because you're offended. Door één belediging. That useless man. Die nutteloze man. That's one. Die persoon. Praise the Lord. Loof God. Today, every spirit of offense in this church. Vandaag elke geest van belediging. Offense running in your blood. In your life. We die today in Jesus' name. In Jezus' naam, amen. Everybody that has been polluted by offense, today you'll be free. Iedereen die gevuild werd door belediging, vandaag zult u vrijgezet worden, amen. Suddenly hatred begins to come in your heart. You just begin to hate somebody. Plotseling hebt u haat in uw hart. When you notice you begin to hate somebody who has done you nothing, please go on your knees and begin to say, God help me. Because that person who has done you nothing you're hating is the person about to help you. That's what in the spirit. That person is about to help you. Suddenly Satan comes in your heart. And for no reason, sometimes you begin to say, this man has done me nothing. Why am I feeling so bad about him? In the spirit, Satan has seen that is your destiny helper. He wants to break it. For he has come to kill, to steal, and to destroy. Als u opmerkt dat u iemand begint te haten zonder een reden, begin alsjeblieft direct te bidden, want waarschijnlijk is die persoon uw losbestemming-helper en Satan heeft dit gezien en hij wil het breken. It takes your self-esteem away. Het neemt uw zelfwaarde weg. Offense can so happen to you that you don't trust anybody anymore. Belediging kan zo erg zijn dat u niemand meer vertrouwt. Do you know that there are girls Weet u, er zijn meisjes who are not married today because they had an experience a boy jilted them? die niet getrouwd zijn door een ervaring in het verleden, door een man. Girls, can I tell you something? Meisjes, kan ik u iets zeggen? A boy cheating you is not the end of the world. Als een jongen u dumpt, het is niet de
de wereld. Men, Mannen, a girl hurting you is not the end of the world. als een meisje u pijn doet, het is niet het einde van de wereld. Sometimes they need to hurt you for your eyes to be open, because sometimes you love the wrong person and love is blinding. So for you to have your eyes open is that you need to be offended sometimes. Let somebody shout hallelujah. Let me tell you something about offense. Laat me iets zeggen over belediging. The moment you get offended, wherever you go, it follows you. Het moment wanneer u beledigd wordt, belediging volgt u altijd. I don't like this church. Ik hou niet van deze because kerk. I don't like the pastor's wife. Want ik hou niet van de vrouw van de pastoor. The way she even looks at me. Ze kijkt heel raar naar mij. I leave that church. Ik ga weg van deze kerk. The moment you go to the second Ik church, ga naar de tweede kerk. the same thing will happen. Dan zal hetzelfde gebeuren. Because it's a spiritual thing. Want het is iets geestelijks. Soon you can be friends with the pastor's wife. After a while now you begin to see the mistake and the fault. Oh no, I don't want to stay here anymore. You go to church number 3. U begint fouten te zien in de pastoorsvrouw en u vindt, oh ik ga niet meer naar deze kerk, ik ga naar de derde kerk. Because it's a spirit. Omdat het de geest He is. said happened to you, you go to church number 4. Hetzelfde gebeurt, je gaat naar de vierde kerk. Before you know it, Voor je het weet, you are tired and you say, I will sit at home. Bent u I don't moe? want to go to church anymore. En je zegt, ik ga niet meer naar de kerk. And then Satan will say, yes. En dan zal Satan zeggen, ja, Welcome. welkom. Now I can destroy you. Nu kan ik u vernietigen. Because there is no pastor or church covering you. Want er is geen bedekking niet meer over u. Tell the neighbor I refuse offense. Zeg tegen je buur, ik weiger belediging. Ik weiger belediging. You know, there was a sister who taught me a big lesson. En onze zuster zegt mij een grote les geleerd. She used to be a member of this church before. Ze was vroeger een lid van deze She kerk. now returned. Ze is teruggekomen. But one of the things she did is that she went and put things right Ze heeft alles rechtgezet. in wherever other places she went to. In andere plaatsen waar ze naartoe ging. And the Lord said, watch that woman. En de Heer zei, kijk naar die vrouw. Watch what I'm going to do with her. Kijk wat ik zal doen met haar. Because of those steps she took, Door die stappen die zij had ondernomen. offense cannot remain. Belediging kan niet blijven. Because wherever there's offense, the Spirit of God does not work. Want waar er belediging is, zal de geest van God niet werken. Because he hates strife. Want hij houdt niet van strijd. He hates what? Strife. Hij houdt niet van ruzie. Praise the Lord. Loof de Heer. One final thing about the effect of offense is that offense can make you commit suicide. How many of you know that? Een laatste gevolg van belediging is, belediging kan u zelfmoord doen plegen. If you check that Judas had to go and commit suicide because he was offended. Als u kijkt, Judas moest zelfmoord plegen want hij was beledigd. Come, please, there's a prayer I want everyone to pray this year. Er is een gebed dat we moeten bidden. That people who are close to you that are offended, that are still around you, pray that God should expose them. Because their presence alone can be causing you discomfort. It can be causing you spiritual loss. That's what, can we pray that prayer today? Kunnen we dat gebed bidden vandaag? Mensen die dicht bij u zijn en die nog altijd beledigd zijn, laat God hen blootstellen. I give you an example from the scripture. Ik geef je een voorbeeld van de geschriften. How many of you remember Ahithophel? Hoeveel van jullie kennen Ahithophel was the personal counselor of David. Hij was de persoonlijke adviseur van David. In fact, they say that when the man speaks, it's like God has spoken. Wanneer hij spreekt is het net alsof God heeft gesproken. He was the personal guide. If it is his wisdom that David looks to. David keek altijd naar zijn wijsheid. But do you know the uncle of Uriah's wife, Bathsheba? Weet u, hij was de oom van Bathsheba's. Bathsheba is the name. Van Bathsheba. So when David killed Uriah and took Bathsheba for the wife, the man took offense and had grudge against David. But yet he was still David's counselor. Dus toen David Uriah had vermoord, was Ahithophel beledigd, maar hij was nog steeds adviseur tot David. So God
had to expose him. God moest hem blootstellen. As David prayed, David bad. how did God expose him? Hoe heeft God hem blootgesteld? God allowed Absalom to rebel against David. God, Now, in rebellion, you will know those who are standing with you and those who are not standing with you. God liet toe dat Absalom rebelleerde tegen David. En in rebellie zult u weten wie er met u is en wie er tegen u is. Sometimes if you want to know those who are your real friend, throw some words to them. See their reaction to that word. And you will know whether they are with you or against you. Soms als u uw echte vrienden wilt leren kennen, dan moet u enkele woorden naar hen geven. En u moet zien naar hun reactie. Zijn ze met u of tegen u? So when Absalom rebelled, Dus toen Absalom rebelleerde, Ahithophel supported him. Ahithophel ondersteunde hem. You know what it means? Weet je wat het betekent? In Israel, everybody feared Ahithophel and believed Ahithophel was like God speaking. In Israël geloofde iedereen dat als Ahithophel sprak, dan was het net alsof God sprak. This man, Ahithophel, supported Absalom. He made Absalom strong. Even David was afraid. Ahithophel steunde Absalom en zelfs David was bang. David was afraid David was bang. because Absalom had an offense in his heart. Want Absalom had een belediging in zijn hart. But you know what happened? Simple prayers we're going to pray today. Een gemakkelijk gebed. He prayed. Hij bad. May the counsel of Ahithophel Laat het advies van turn Ahithophel to foolishness. dwaasheid worden. If he did not pray that prayer, Ahithophel would have killed him. Because Ahithophel was full of wisdom. He knew how to defeat David. Because he has stayed with David. Only those who are close to you know how to defeat you. But today I pray for somebody that those who are close to you cannot defeat you. Ahithophel moest dat binnen, want zij die dicht bij u zijn, kunnen u vernietigen. Maar vandaag bid ik, zij die dicht bij u zijn, zullen u niet vernietigen. In Jezus' naam, amen.